Een van de deelnemers aan reality show Soeterns Jarme heeft woensdag ontkend dat er iets speelt tussen haar en Alex Rodriguez, de verloofde van Jennifer Lopez. Volgens deze Madison Lecroy hebben zij en Alex contact gehad, maar heeft ze hem niet eens in het echt ontmoet. Tekst gaat verder onder advertentie. De geruchten kwamen vorige maand op gang na een reunie-uitzending van Soeterns Jarme, een reality-serie over de High Society in South Carolina. Een van de castleden zei daarin dat Madison naar Miami was gevlogen om het met een voormalig honkbalspeler te doen. Zij liet daarop weten, ja. Hij nam contact met me op en we hebben berichten naar elkaar verstuurd. Maar het was niet meer dan dat. Toen de naam van de sporter ter sprake kwam, werd deze in de uitzending weggepiept. Maar woensdag bevestigde een andere collega uit de serie dat het gesprek over Alex ging en dat zij de oud-atleet had zien facetiemen met Madison. Zij liet woensdag aan de New York Post weten dat ze inderdaad wel eens met Alex had gebeld. Dat is waar, maar er is nooit iets fysieks gebeurd, er heeft nooit iets gespeeld tussen ons. Hij is gewoon een kennis. Ik wil niet dat dit zorgt voor problemen in zijn familie, of de mijne. We zijn allebei onschuldig. Buzzelets blokkades.